klaslokaal van groep 7 en 8. Ik heb al een kaart. Oké. Met Wim. Ik weet van vorige keer dat dit het lokaal is. En naast mij zit het lachknopje. Hier. Ja. Nou, dat komt best wel makkelijk. Met Wim. Dit is het klaslokaal van groep 7 8. Yes. Nou, daar zijn we dan. In dwarpskwallen Wurm. Er is net één hier op de school, maar omdat deze week alle scholen weer open gaan, alle basisscholen, kan ik het klaslokaal even versieren. Dus, laten we beginnen. Mooi slingers mooi aan. Party time. Tadaa! Ballonnen! De basisschool gaan dus weer open in Friesland en in heel Nederland eigenlijk. En daar hier ik even met Niels mooi kletst. Die het Jedrik maar hier ontplooien praat. Vond ik niet heel benieuwd. Wat vind je hem er nou van dat de basisschool weer open gaat? Nou Niels, wij kennen elkaar dus al een beetje, want daar is jij de man die hier ontplooien praat. Klopt. En hoe gaat het nou met jou? Wel goed. En ja, als een mooie man die bij naar school, dus Ja. heb ik wel zin. En waar heeft het meest zin in? Om mijn vrienden weer te zien, gewoon. Ja, om gewoon in een klaslokaal te zitten en net me vast aan kijken. Nou, ik ga snijden te doen. Ga ik inbrekken bij Squallen Ja. in Willem. En dan ga ik het klaslokaal ga ik helemaal versieren. Omdat natuurlijk, nou, het is een groot feest dat de Squallen weer hier gaan. Dus ik dacht dat het klaslokaal maar heel leuk versierd wordt. Stel, dat zou die Squallen wezen. Daar is het klaslokaal iemand die. Wat hoopt je dan daar dan te zien? Slingers. Dat gewoon heel gezellig. Nou, dat is gewoon gezellig versierd is. Ja. Ik heb nog wel een leuk ideetje. Nou, maak ik even een speurtochtje. Om de snoepjes te verstoppen. Het klaslokaal is versierd. Het is al. Ik vind het prachtig. Mooie vlagjes, slingers, ballonnen. Want, nou, dit is zelfs voor elke basisschool in Friesland. Want je kent weer naar school, je bent weer even. Echt superleuk. En ik ben heel benieuwd wat de band de morgen van vinden. Groep 7 en 8. Spannend. Nou, we gaan naar binnen. Hoi, Guys Kieren van Pluimpraat. Basisschool Willem. Je bent weer hier. Yes. Dus ik ga juist doen in een klaslokaal in Brutsen. En ik heb een verrassing. Tadaa! Ik heb hem klasse versierd en ik hoop dat jullie het heel leuk vinden. Ik in elk geval wel. En ik heb nog een speurtochtje van je. Dus je mag beginnen met muziekje achter het digiboord. Succes! Hoi, het is nou man niet te mooi. Dus dat betekent dat de band weer naar school daar binnen. En ik heb een filmpje gekregen van de reactie van de band. Dus ik ben echt heel benieuwd wat ze ervan vinden. Dus, wat het filmpje was. Even Sjen. Lees maar voor. Zo onder het toetsenbord. Ja. En hier staat zo onder de strips. Die is toch voor zeker, hè? Ja. Ja. En daar ligt snoep.
Daar ligt snoep. Van wie zou dit nou wezen, jongens? Van Chill, hè? Ja. Ze ben stiekem in de squallen geweest, juist, jongen. Nou, superleuk. Ik hoop dat ze er helemaal blij mee winnen. Volgens mij wel. Dan wie dit de video van jou. Ik ben heel blij dat allebei weer gewoon naar de basisschool kennen. Dat vond leuker dan online. En via het net te abonneren, reageren, delen, te liken. En dan ga ik hem even terug. Doei! Doei!